Nou goed, hè. Ik sta nu in de opslag van Omroep Friesland. Je alle camera's en zo. En daar de radiotosten. Ja, ze komen hier met nog een backstage met de vlogs. Dit is alweer de eerste vlog van 2018. De tijd gaat terug. En ik wens je hem natuurlijk al de allerbeste wensen dat 2018 maar een heel mooi jaar weer mooi. En ik denk dat horen vloggers Dirk, Regina en Maaike dat ik zou vinden. Dus dat is mooi. Het is hier weer een feest. Dus geniet ervan. En dan hebben we Frans. Ik krijg even maar een vlag bezig. Ja, dat zorg ik. Ja. Maar kerst dat wel? Ken ik wel vlaggen? Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Nou zo, volgende jongen. Van de Friske Top 100. Ja, wees. Ja. Ik kan haast net bij te beginnen. Nee jongen, nee, dat is altijd een mooi begin van het najaar. Had je weer op nummer 1 in de top 100 zitten, ja. Dat ze hem kennen, joh. Nee, inderdaad. Omhuld met goud. Kijk, daar kom je daar niet los van. Allereerst en natuurlijk namens mezelf een heel gelukkig 2018 daar weet je. Ik hoop ik heb een heel soort mooi in orde in lijst met een meisje. En zagen. Naast me zit Jan Vermaning, weer ouderwets druk ervan. Gaat die allemaal goed, Jan? Dat stoort me in mijn vlog. Och, heden. Ja. Ben je mijn vlog bezig? Ja. Ik kreeg dus op stand is met roken. Ja. Die wel aan te sharen. Ja, ik ben aan het ontploffen, hè? Allemachtig. Ja, dikke burger, hè? Dat zaken doe ik. Ja, begint het goed, hè, met die? Oh ja, dan neemt mijn taak even hoor. Wat maak ik er wat van? Titels opschroven en nummers die artiesten dwang kennen. Maar ik heb al een peer. Oh, dat scheelt. Goed voor mij, hè? Ja, dus, eerste optreden. Morgen is de eerste optreden, ja. Ja, maar dit mensen, ja. En mijn vangrail, Vangrail. Vangrail is er ook bij, ja. Dat is net de eerste optreden trouwens. Maar wel leuk, AVA's. Skevers is nou zo te kijken. Ik ga het kijken even jet, maar dat voel me niks aan. Absoluut niet. En KRC is jong drinken, dus ja, dan gaat het altijd goed. Ik ken net mis niet, hè? Maar die werken toch bij de omroep? Ja, dat weet ik, is dat zo? Ja, Ik bedoel, nou, de meesten de stik niet. ze zocht er nou een beetje als Tina Turner. Dus het is wel Ja, dan appetijtelijke jonge vrouw, hoor. Nee, ik jong en mijn hobby is de omroep. Oh, zo. En ik heb mijn zuster erbij. Dus Hetzelfde shirtje. ze zijn Ja, dat is logisch. voor een shirtje 2 voor de prijs van 1, hè? Ja, we binnen backstage bij Noorderwien. Willem zit nou aan te kondigen. Zo. En dan komt, hij komt dan bij het vangrail. En we maaien ze net storen. Maar Willem die zit midden in zijn interview. En dan kunnen we beter hier even langer zien. Goed opleest. Als het goed opleest, dan is dat Willem aan het interviewen. Willem is aan het interviewen. Sorry, ik zie die beeld. We willen graag een album uitbrengen op mei 2018. En we hebben hiervoor een crowdfunding opgezet. We zitten momenteel op 33%. Dat is zo aardig wat. Alleen we hebben wat extra hulp nodig van jullie mensen. En het zou heel fijn zijn als je Mensen het... moeten even doneren. Ja, mensen moeten even doneren. En hoe kan dat? Dat kan via voordekunst.nl. Als je zoekt op Electric Hollers. Je kan het ook op onze Facebook zien. Maar als je het zelf wil doen, kan dat via dat. Het doel is om dit album in mei te gaan releasen. Dus als je ons steunt, krijg je rond die tijd ook nog het album cadeau als tegenprestatie. Je kan een live DVD krijgen. Je kan zelfs een huiskamercassette krijgen als je genoeg doneert. Allemaal dingen te verdienen dus. Maar als je het vet vindt, steun ons dan. En zorg ervoor dat je ons luistert. Al je een plan voor naar hier, Pieter? Jazeker, ja. Wat voor grote plan heeft? Nou ja, er komt een Vlamsk 2. Maar Griet en mensen. We hebben deze maand de laatste en dan beginnen we een nieuw programma. Met een prijzen, steeds maar. Nee, de laatste voorstelling. Oh, zo. Maar daarna is dingen en dan beginnen we een nieuw programma. En dan beginnen we het nieuwe programma in september weer. Dat is zo. En er komt de Frisicanen 2. Met Marcel en met Gurben. Ja.
Ik wil eigenlijk ondergang mooi naar je album. Accordeerd voor haar. Ja, dat is altijd maar want Fries Jongensjaren komt toen dit jaar. Maar ik Summertime 2018 komt er aan. Dus in de zomer waren mooie kast en mooie oorartiesten waarin een circus tent een muziektheaterprogramma deelt. Wat vond je hem ervan? Van dit versje? Ja, van dit versje. Wat vind je hem ervan? Als je nou net wat erop brengt, dan wist het eigenlijk niet meer. Dit wordt niet een succes. Ja, nou, ik zie je heel in schreeuwen. Nou, maar snel. En ik had deuntje trouwens, daarna ik weer broek voor een hoenekopnoemer. En als je hem raden welk noemer dat is, dan win je hem een mooie spectaclespet. Maar nee, net zo niet, want dit is best voor u. Meneer, zet hem even op. Dus dat is de prijsvraag. Ja, dit is mijn blad goud, hè? Die ben van uzelf. Die kijken we net voor het jaar naartoe. Dan mag ik even op een vlag. Ja. Wat dacht ik dat de Scariontjes om een keer even hè? Zo is het correct. Het voldoet me goed. Ik ga ze krijgen een week en ik ga zo vaak nog naar mijn school. Dus, nou, dat ligt er al. Dat ligt er heel en al op, ja. Die goeie voornemens, Scarion, nou, eigenlijk zou ik wel zeggen, ik ga net een uitdag samen, maar dat is wel benieuwd, ja. En het was echt zo bedacht. Maar het is wel een tijd geworden dat ik, en het is op mijn pad gekomen, dat ik nog een blauwe. nummer heb mogen hebben. Ja. En het nummer heet ook Het is echt. Ja. En toen hebben we bedacht van, nou weet je, we gaan gewoon... Ja, de Friesland Beweegt, wij organiseren en ondersteunen heel veel evenementen. Je hebt toch een hele prot, hè? Ja, echt eiland 5-daagse, avond 4-daagse sneek, boerderijen wandeltocht. Maar ook tussen winterfiets zelfs stedentocht.